Welkom bij de Daily Business Boost. Mijn naam is Aramiek en ik neem je in deze show mee in mijn ondernemerswereld. En ik help jou door het delen van de beste tips en tricks om je business dagelijks te laten groeien. Vandaag is jouw tijd, dus let's get louder. Ja, een hele goede morgen, dames en heren. Van harte welkom op deze laatste dag van deze, eigenlijk de Back to Business Week, waarin ik je aan het voorbereiden ben om terug te komen naar de business. Een hele goede morgen, lieve Elisabeth. Wat geweldig dat je erbij bent. Super, super, super. Laat me weten, hoe is jullie week geweest, guys? Hoe is jullie week geweest? Want dit was een prachtig, mooie, bijzondere week. Want dankzij alle downloads van onze geweldige vaste kijkers en luisteraars zitten we vandaag op 127.698 downloads. Oh, yes. En wat zeg je daar, Aramiek? Is er meer dan 1000 downloads erbij gekomen in een dag? Yes. Gisteren zaten we op 126.496 downloads. En vandaag zitten we op 127.698 downloads. Excuus. Als je mijn stem hoort. Ik heb gisteravond tot laat heb ik nog een hockeywedstrijd gefloten. Dus ik heb heel veel zitten. Mee fluiten. Als scheidsrechter praat je ook heel veel mee. Dus ik heb een beetje midden. Het was heel laat dat afgelopen was met bijna 25 graden. Dus ik heb even wat iets op mijn stem. Dus excuus daarvoor. Daar kom maar gezellig erbij. In ieder geval. Want zoals altijd, vandaag is het vrijdag. Laat ik als eerste de vrijdag item met je doornemen. Jouw commitment van de week. Ja. De vraag is, wat is je commitment van deze week? Wat heb je zelf afgelopen maandag gezegd dat je zei van, nou, dat ga ik doen. Ik ga een mailing doen of ik ga een mooie actie doen. Ik ga een blog schrijven of ik begin met Back to Business Week samen doen. Of ik schrijf me in voor 21 dagen zichtbaar challenge. Ik ga hem zo meteen als nieuws vertellen. Of wat dan ook. Dus laat me hieronder weten. Wat was je commitment afgelopen maandag en hoe is dat gegaan? Heb je het gehad? Heb je het niet gehad? Laat me weten. En Elisabeth zegt, yes, gefeliciteerd met mooie resultaten in je podcast. Dankjewel, lieve Elisabeth. Ja, je ziet het, als ik terug naar consistentie ga, gaan de cijfers weer omhoog. Ja, that's how it works. That's how it works. So, laat me weten, is je commitment gelukt deze week? Ja, dan gaan we samen vieren. Is je niet gelukt, dan ga ik je hopelijk mee helpen, alright? En ja, je zit hem hieronder al, hè? Je zit het hieronder al. Het nieuws van de week. Ja, de challenge gaat beginnen, dames en heren. Aanstaande maandag beginnen we met de week 1 van onze geweldige zichtbaarheidschallenge. Je kunt je nu aanmelden via 21dagenzichtbaarheidschallenge.nl. Zorg ervoor dat je je gaat aanmelden, want we gaan 3 weken lang. 3 weken, want september is geen september meer, het is zichtember. We gaan 3 weken lang samen knallen in de challenge. Iedere ochtend ontvang je een prachtig mooi werkboek. Iedere week zijn er prijzen te winnen en je kunt meedoen. Even kijken of ik de website voor je, want de website is zojuist online gaande. Zo ziet het een beetje uit. Wat gaan we doen? We gaan iedere dag om 10 uur live training krijgen. Je gaat 7 uur 's ochtends een werkboek ontvangen. We gaan 21 dagen werken aan jouw zichtbaarheid. Yes, that's what we're gonna do. En we gaan 21 dagopdracht krijgen. Ik heb een aantal geweldige gastexperts voor je. En we hebben een exclusieve online community, online omgeving, wekelijks prijzen en heel veel bonussen. Plus 2 exclusieve live training op een vrijdag. Dus guys, wil je business een boost gaan geven? Ga naar 21 dagen zichtbaar challenge en meld je gratis aan. De lijnen zijn open. Je bent van harte welkom om mee te gaan doen, alright? Even kijken, wat zegt Elisabeth? Jammer genoeg heb ik mijn commitment niet helemaal gehaald. Wat was je commitment? Wat was je commitment? Misschien kunnen we nog halen. Misschien kunnen we nog samen halen, Elisabeth. Dus laat me hieronder weten. En ze zegt, ik heb vandaag nog, yes, ik heb vandaag nog, straks nog om 12:30, lieve Elisabeth. Yes, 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 fantastisch. En Chantal zegt, goedemorgen, yes. Good morning, lieve Chantal. Ga je aanmelden voor 21 dagen zichtbaar challenge. Zorg ervoor dat je erbij bent, want we gaan knallen, dames en heren. Het is tijd om samen naar de volgende level te gaan. En vanaf aanstaande maandag gaan we samen knallen. Dus bij deze, de uitnodiging.
Welkom. Nou, ik vertelde al, ik heb gisteren gefloten, nu heb ik last van mijn stem. Dus ik moet even rustig aan doen. Het is nog steeds, ik zit nog steeds in de week van terugkomen van back to business. Dus ik moet even rustig aan doen. Wat ga ik zo meteen met je delen? Ik ga mijn laatste 4 tips met je delen. Want ik heb iedere dag deze week, ik heb 3 dagen achter elkaar, heb ik 2 tips met je gedeeld. En nu gaan de laatste tips met je gedeeld worden, oké? Hoe moet je ervoor zorgen dat je terug back in business gaat? Tip nummer 7 is, blijf in jezelf investeren. Alright? Niemand is geboren als entertainer of verkoper of verbinder. Het gaat om training, training, training. Zelf bestudeer ik al meer dan 20 jaar het allerbeste verkoop, marketing, netwerkstrategieën. Oké? Ik bestudeer zoveel ondernemers, ik koop zoveel cursussen. Ik luister en kijk naar zoveel trainingen. En toch ben ik 80% van de tijd zenuwachtig wanneer ik een pitch moet doen voor mijn programma's of als ik een product moet gaan verkopen. Dus het hoort erbij. Dus het is en het blijft heel veel trainen om jezelf naar de volgende level te gaan helpen. Om nog beter vaardigheden voor jezelf te leren. Dus mijn tip is, denk maar aan al die Olympische kampioenen die dag in dag gaat aan de slag zijn om eens in 4 jaar te knallen. Denk maar aan al die zwemmers, schaatsers, iedere dag hetzelfde rondje. Wielrenners, same thing. Hoe boring wil je het hebben? Maar daar werken ze hard voor. Iedere dag trainen, trainen, trainen. En dus blijf in jezelf investeren. In tijd, in geld en zeker in energie. Tip nummer 8. Schrijf het in je agenda. Schrijf het in de agenda. Wat betekent schrijf het in de agenda? Zorg dat je ook de acties die je met jezelf afspreekt, ook daadwerkelijk in je agenda gaat neerzetten. Dus plan de acties in je agenda. Schrijf het erin, zodat je aan anderen kan laten zien. Zodat jij je buren kan laten zien. Hé, ik heb dit gedaan. Ik heb dat kunnen doen, alright? Want niks is bindend als een geschreven actiepunt in je agenda. Echt. Schrijf het in je agenda. Vandaag gaat een mailing uit naar de lijst van, I don't know, webinarlijst. Alright? Tip nummer 9. Visualiseer het eindresultaat. Klinkt zweverig, klinkt, I don't know, maar het werkt. Visualiseren werkt. Want voordat je een implementatie begint, neem even rustig de tijd en visualiseer het eindresultaat dat je graag wil bereiken. Bedenk welk resultaat je wil bereiken en met welk gevoel je daarbij hebt. Oké? Zorg dat je focust op wat je wil. Zet niet in je visualisatie, ik wil niet te dik zijn. Want dan het enige wat je mind hoort is dik. Oké, zorg dat je positief afneemt. Zorg dat je positief visualiseert. En daarvoor dus gaat zorgen dat je positieve gevoel met de acties gaat uitvoeren. Dus voordat je wat dan ook doet, visualiseer al hoe wil ik dat deze actie loopt. Voordat vandaag vrijdag is, dan heb ik al lang gevisualiseerd hoe ik het vanavond wil hebben. Of morgenochtend wil hebben. Of zondag wil hebben. Oké? Dus gebruik de visualisatie. Visualisatietechnieken om je resultaten te gaan creëren, oké? Hey, goedemorgen papa Jan, goed dat je erbij bent. Zorg ervoor dat je dus deze tip gaat gebruiken en visualiseer je eindresultaat. En als laatste, als een van mijn favorieten, maak gebruik van bestaande business communities, oké? Ga aanmelden bij een bestaande business community of ga masterminden. Oké? Zorg dat je met gemotiveerde, doelgerichte ondernemers gaat werken. Die klappen van de zweet kennen en elkaar willen helpen. Je hebt het gehoord, van de week zaten we bij Financial Implementation Program. En toevallig zijn daar de deelnemers ook van, de mastermind groep. Oké? En als je niet weet waar je moet gaan aansluiten, meld je hier onderaan voor de groep van 21 dagen zichtbaar zijn. Want daar komen we met z'n allen in een LinkedIn uitblinkersclub. Want dan kan je zien met welke ondernemers je kan werken. Allemaal gelijkgestemde mensen. Allemaal mensen die daadwerkelijk meer uit hun LinkedIn en meer uit hun zichtbaarheid willen halen. Oké? Mijn aanbeveling, doe mee aan de 21 dagen zichtbaar challenge, zodat je meteen ook lid kunt worden van mijn community. Oké? Elisabeth zegt, ik heb afgelopen woensdag bij FVP Celebration de kracht van visualiseren weer ervaren. Daarna kreeg ik heel veel ideeën en ervaren ingevingen. Yes! Ontzettend belangrijk voor degene die niet weten wat we gedaan hebben. We hebben gedaan alsof het over 5 jaar is. We hebben gedaan en gepraat en met elkaar gesproken over 2028. Dus door je de hele dag in de toekomst te richten, dus te visualiseren, kun je heel veel creatieve ideeën uit laten komen. En het was een prachtig mooi proces. Dus yes, dankjewel dat je erbij was, lieve Elisabeth. Dus, wat zijn de laatste 4 tips? Wat zijn de 4 tips voor je? Tip nummer 1, zorg dat je in jezelf blijft investeren.
Tip nummer 2, schrijf het in je agenda zodat je het gaat doen. Tip nummer 3 is visualiseer het eindresultaat concreet met een duidelijk beeld. En tip nummer 4 is maak gebruik van bestaande communities. En tip nummer 5 is meld je nu aan via 21 dagen zichtbaar challenge voor de challenge. Alright? We gaan aanstaande maandag beginnen. Het wordt een fantastische dag. Het wordt een fantastische maand. De hele maand gaan we het hebben over. Even kijken of ik hem hier al bij heb staan. Let's see. Ja, kijk, de hele maand gaan we het hebben over 21 dagen zichtbaarheid challenge. We gaan het de hele maand hebben over hoe zorg je ervoor dat je zichtbaar gaat worden. Even kijken of ik zo moet gaan zitten. Hij is de kleine. Even kijken, ik moet de andere versie hebben. Want ik zie dat hij daar bovenop. Anyways, whatever it is, we gaan het aanstaande... vanaf aanstaande maandag gaan we samen knallen. So, be there, alright? Zorg ervoor dat je erbij bent. Zorg ervoor dat je hebt aangemeld. Ga naar 21 dagen zichtbaar challenge, alright? Ik ga kijken wat de kaarten van Chantal voor ons in petto hebben. Let's see. The blessing of the day. Ja, kijk. Alsof het de bedoeling is... What you focus on expands, focus on the positive. Ik zei het toch, zorg dat je visualiseert naar je eindresultaat. Iets wat fantastisch is en iets wat positief is. Focus on what you want, focus on the positive. Dames en heren, oh, fantastisch. Mocht je deze kaarten willen, check mixmediafan.nl. Ze heeft nog aantal liggen als voorraad, want de voorraad gaat heel hard. Ze heeft prachtig mooie, 63 prachtig mooie kaarten. Zijn prachtig mooie inspiraties. Kan je in je coaching, in je training, in je dagelijks leven gebruiken om geïnspireerd te worden. Ik vind ze fantastisch. Check it out. Ze heeft een prachtig mooie zomeraanbieding voor je. En als je denkt van, hey, ik wil heel graag meedoen met haar 21 dagen inspiratiechallenge. Ga naar 21dayinspirationboost.nl. Want dan kan je meedoen met haar gratis challenge. Ontvang je iedere dag een van deze kaarten in je mailbox en met twee affirmaties. Alright? Dus check it out. Mixmediafan.nl als je de echte kaarten wil hebben. En 21dayinspirationboost.nl is haar gratis challenge. Yes, Chantal zegt via mixmediafan.nl is er nu een mooie aanbieding voor mijn inspiratiekaarten. There you go, guys. Anyways, dit was het, dames en heren. Dit was het. Dit was een week. Back to business week. Dit was een week om je terug te halen. Dit was een week om ervoor zorgen dat je weer terug kon gaan knallen. Het was me een waar genoegen. Dus dankjewel, lieve Chantal. Mijn lieve papa die er was. Lieve Elisabeth. Geweldig dat jullie erbij waren. Dat we samen de week afsluiten. Ik wens jullie een prachtig mooi weekeinde. Ik wens jullie heel veel wijsheid. Ik wens jullie heel veel plezier om back to business te komen. Hopelijk heb je hier wat aan gehad. En graag wil ik je zien aanstaande maandag. Vanaf aanstaande maandag gaan we knallen 21 dagen lang. 3 weken lang gaan we knallen met 21 dagen zichtbaarchallenge.nl. Dus meld je sowieso aan en zorg ervoor dat je erbij bent. It's gonna be a great day, dames en heren. Oké? Dit wordt een prachtig mooie weken. Ik wens je heel veel plezier. En Chantal zegt nog even, je kunt ook nog steeds meedoen met haar inspiratiechallenge via 21dayinspirationboost.nl. Yes, en fijne dag. Absolutely. Guys, dankjewel. Ook de herhaling kijken. Super dat je erbij was. Ik zie jullie graag aanstaande maandag. Vergeet je niet aan te melden. 21dagenzichtbaarchallenge.nl. Meld je gratis aan. Je krijgt 3 weken coaching van mij. Je krijgt een gratis werkboek iedere ochtend. Iedere dag om 10 uur geef ik een training. We hebben een exclusieve online omgeving. Een exclusieve online community. We hebben er alles aan gedaan om je te gaan helpen. Ik ga 2 keer een live online webinar geven voor je. Nou, wat wil je nog meer? En dat allemaal voor exact 0,0. Alright? Dus, 1 ding is zeker. Ga je aanmelden. 21dagenzichtbaarchallenge.nl. We gaan maandag beginnen. See you later. Hoi hoi. Dankjewel voor het luisteren naar mijn live show. Geweldig. Wil je een keertje nou live bij mijn live show aanwezig zijn? Dat kan. Elke dag om 10 uur ben je van harte welkom via LinkedIn Live, Facebook Live of YouTube Live. Je vindt me als je mijn naam intipt in de zoekbalk op LinkedIn, Facebook of YouTube. Ben je nou erg leergierig? Wil je nu je business laten accelereren? Download dan nu helemaal gratis mijn e-book met de allerbeste 100 social selling tips op www.dailybusinessboost.nl. Zoals ik altijd zeg, wij zijn ondernemers. Wij zijn de kracht van de economie. Maak het verschil, iedere dag, iedere uur. En tot de volgende keer. Yes, mooi weekend, dames en heren. Vergeet je niet in te schrijven. En see you aanstaande maandag. 10 uur sharp. Om 10 uur gaan we beginnen, guys. See you later. Hoi, hoi.